Ik ben Tjalling van der Goort. Ik ben strafadvocaat bij het kantoor Anker en Anker in Ljouwt. Goeie, mijn naam is Fred Sterk. Volker Hoogterp. Baudien Ettema. Thea van der Kooi. Dat is toch dat stukje Friese taal. Het maakt dat je toch echt wel wat makkelijker met de mensen contact krijgt. Je praat toch hun taal. De Friese taal is heel belangrijk. Dus ik zou zeggen, praat maar Fries. Wij van Praat maar Friesk stiepen Serious Request en het Rode Kruis om daar wat onder te maken. Ik ga hier 150 kilometer fiets, in waar en weer. En ik vond het heel leuk om naar de Damshuis te gaan. Ik ben hier om te feesten. Ik vind het een vet cool feest. Praat maar Fries, praat maar Fries. Net hier had het door de crisis, begin jaren 80, zit een vogeltje in mijn gitaar. De leefde is een hemelvuur, omdat er het met zijn handen vertjeien mag. Knillers. Ja.